weer eens een keer. Grijs en al. En ja, ik moet naar de kapper. Al dat gedoe. Ik weet het. Ik heb een bakje koffie. Lekker. Ik weet niet zo goed wat ik moet zeggen eigenlijk. Want jullie zien hier een klein stukje ervan. Dat is een enorme doos. Die kwam net binnen. En hij komt bij deze Reeweg van sieraden en zo, weet je wel. Webshop, link zet ik nog in de beschrijving, zoals gebruikelijk. En ik had daar besteld. Van de week was Desiree jarig. En als ze jarig is, heeft ze altijd een hele leuke aanbieding op haar webshop. En rond die tijd moet je het altijd even in de gaten houden. Dat is zo leuk. En nu, stomme vliegtuigen. Is de buurman geen hekje aan het maken, vliegen er die vliegtuigen over. Het is ook altijd wat hier. Maar ze had dus zo'n leuke aanbieding. En dat was een verrassing. Voor 7,50. En je kon geloof ik een kleur aangeven. Nou doe ik dat nooit, want ik hou van verrassingen. En een verrassing is dan ook echt een verrassing. En ik vermoed dat Desiree ook wel een beetje weet wat ik leuk vind. En nou ja, ik had zoiets van, ik bestel het gewoon, hartstikke leuk. Maar toen kreeg ik nog een berichtje van Elke. En Elke stuurde het berichtje van, er is een cadeautje naar je onderweg. Oké. Een breimolen, zegt ze. Dat meen je niet. Ja, echt. Ik had bij Miranda van Maak het met Miranda. Daar, ik zit regelmatig gewoon mee te luisteren met de live uitzendingen. Vind ik leuk. Doet ze workshops en zo. Hartstikke gezellig. Mensen kletsen leuk met elkaar. En het is niet overdreven druk. Dus je kunt het allemaal rustig behappen. Zeg maar. Voor mij. Niet te veel prikkels, gewoon gezellig. En daar had ik dus gezien dat Miranda voordeed hoe je met een breimolen kon breien. En dat leek me zo leuk. Maar ja, die krengen zijn zo duur dat ik zei gewoon, nou daar ga ik voor sparen, weet je wel. Ik wil dat gewoon een keer proberen. Hartstikke leuk. Nou ja, en toen kreeg ik dus van Elke het berichtje dat ze er een had besteld bij Desiree voor mij. En toen heb ik tegen Desiree gezegd van, joh, als je dat nou allebei in één doos stopt, dat is veel makkelijker, joh. Dus dat zit dus hier in die enorme doos. En hij weegt echt wat, hoor. Het is geen lichte doos. Ik heb alleen de plakband losgemaakt en verder nog helemaal niet gekeken. Want ik ben dol op verrassingen en ik vind cadeautjes leuk en zo. Maar ja, een breimolen is gewoon veel te gek, hè, om cadeau te geven. Ik weet ook echt niet wat ik moet zeggen erover. Dit is plastic. En een kaart. Mooie bloemen erop. Ik ga even de kaart lezen, hoor. Ja, kijk. Hallo Vanne. Heel veel draaiplezier met deze breimolens. Pardon? Veel liefs, Elke Soen. Elke, je bent gestoord. Breimolens. Dat is meer dan één. Jij spoort niet. Ik weet niet wat ik moet zeggen nou. Het is gewoon waanzinnig. Het is toch veel te gek. Ik zit ervan te shaken. Nou ja. Hier krijg ik die er weer niet in. Zie, dit. Maar goed, wat ik hier nu dus bovenop zie liggen. Ik zie in cadeaupapier. En ik zie een pakket scheepjes Marco. Zou dat het zijn? Dat die van moet kijken. Een tasje. Oh, dit is, zo'n tasje is gewoon al leuk, hè? Het is heel stom, hoor, maar ik vind zoiets leuk. En dan een hele mooie hanger. Met zo'n, is een karabijnsluiting of zo, toch? Kijk. Prachtig. En dan hier.
Dit is grappig, joh. Kijk, kun je lezen wat erop staat? Sieraden en zo. Ook zo'n hangertje ding. En dan ga ik hem openmaken. Kijk, volgens mij zit hier dan een tasje in of zo, die je heerlijk mee kan nemen. Ja. Oh, kijk. Niet zo, dit is een tas. Kijk dan. Dat is leuk. En dan met het logo van Desiree op de hanger. Deze, wat is dit leuk. En nou zien dat ik hem weer in het zakje krijg natuurlijk. Dat is net zoiets als vroeger een landkaart opvouwen, weet je nog? Die papieren landkaartje, die had je dan mee in de auto. En die kon je dan helemaal uitvouwen. En wist je precies waar je was. De wegenkaarten. En dan was je er en dan moest de kaart weer netjes opgevouwen worden. Maar dit is gelukt. Ha! Bij kaartlezen daar had ik nooit zo'n probleem mee. Maar hem weer netjes opvouwen, dat... Oh, is dit leuk. Ja, en dat garen, dat ligt nu bovenop. Hè? Dus die draaimolens van Elke, dat moet nog heel even wachten. Ik stop dit even in dit tasje allemaal bij elkaar. Zo. Ik heb een gast op mijn voet. Kijk. Tom komt met het plastic spel. Dit is leuk, hè? Dit ritselt. En dat beweegt. Maar goed. Oh, er zit nog een zakje in. Deze houdt het een keer op. Hier zitten leuke scheepjes wasknijpertjes in. Kijk. Handmade op de ene kant. En scheepjes op de andere kant. En Tommy die heeft nu een prooi. Gelukkig is het plastic te groot, kan gek kwaad. Hij kan er niet in stikken en zo. Het is scheepjes en handmade. Superleuk. Kijk, dit zijn leuke cadeautjes om te krijgen, weet je wel. En dan kom je dus bij de rest en dan denk ik, wow. Maar goed, daar ben ik nog niet. Eerst het garen van het verjaardagspakket. Dan leg ik dit niet op de grond, want dat is een open zak en daar kan dus wel kwaad met een pitten. Maar kijk joh, de scheepjes Marco, dat is mooi garen. En dat is verdorie een hit. 1, 2, 3, 4, 5, dat zijn 10 bollen. Ik zal er eens één uithalen. Wauw. Kleurnummer 8170, 100% micro garen. 50 gram, 125 meter, naalden 3,5-4. Scheepjes Marco. Mooie kleur ook. Oh. Ik vind het geweldig. Dit is echt super mooi garen. Het is heel zacht. En met 10 bollen heb ik 1250 meter. Wauw. Dan weet ik niet wat dan bij jullie in zo'n pakket zat. Hè? Dat echt. Ik heb dat allemaal niet in de gaten gehouden. Ik weet ook niet of ik jullie hem allemaal al binnen heb en zo. Maar ik heb dus gewoon 10 van die bollen. Wauw. Hier blijf jij wel af. Hè? Je hebt je eigen speelgoed. Ja? Woe? Lukt het? Kom eens. Nee. Ja, dat is een doos. Kijk, op de plastic. Lekker ding. Ik weet niet wat jullie nou leuker vinden. Dit vlog zo of Tommy. Ik denk Tommy. Vind ik wel in ieder geval. Hij is zo lief. Jee, bij mij vind je, hè? Maar goed, er zitten nu dus een grote doos en een nog grotere doos in. Kijk. Een grote doos en een nog grotere. Ik ga eerst de grote doos doen.
deze weer naast me zetten. En nu zijn er heel veel mensen die dan heel voorzichtig dat cadeaupapier uitpakken, hè? Maar dat kan ik niet. Hè? Een AliExpress Professional. Zie je dat papier op dan? Ja? Woehoe, straks val je van tafel. Hé, ga maar kijken. Luxus, luxus, vuur die hände. Indulge your hands. En dan staat er in allerlei talen. Snel en makkelijk breien met de originele Aldi breimolen, breimachine. Ben benieuwd. Volgens Miranda kun je echt heel veel met zo'n breimolen. Ik moet het allemaal nog gaan uitproberen. Wauw. Deze heeft Miranda volgens mij ook. Ik weet niet of je kijkt, maar... Volgens mij heb jij deze. En ik ben zo... Nu zo ronddraaien. Er zit schakelaar op dat hij helemaal rond gaat. Waarom doet dit moeilijk? Nou, kom ik wel achter. Er zit van alles bij. Verpakking ding. Dat het niet schuift in de doos en zo. Hier, de VM's knokkelen. En dan hier van allerhande technische dingen. Oh, niet gooien. Ik ben helemaal zenuwachtig. Technisch. Knopjes en een schuifdingetje met metaal geval. Dit zijn dan weer reservenaalden voor de in de breimolen. Reservenaalden en gewone nijnaald. Nou ja, een wolnaald zit erbij. Die schijnen dan ook nodig te hebben. En hoera, een boekje erbij. Dat is altijd heel handig. Oh, er staat bij hoe je alles in elkaar moet zetten ook. Oh, super. Oh, die zwarte dingen. Dit. Het zijn pootjes. Daar kun je hem op zetten. En dat metaal, dit. Daar kun je hem dan eventueel mee op tafel klemmen. Als je een passende tafel hebt. Dat weet ik niet. Dat zou ik moeten uitproberen. Ik heb ook zo'n wolmolen ding. Weet je wel, dat je die cakes kunt opdraaien. Maar daar is hij weer... Die kan ik niet vastklemmen op mijn tafel. Waarom, weet ik ook niet. Maar goed, het is wel super gaaf dat het dus precies dezelfde is als die Miranda in een filmpje laat zien. Want dan kan ik gewoon precies het filmpje volgen. En dan moet het gaan lukken. Dan hoef ik verder zelf niks te gaan bedenken van, oh, hoe zal dat bij mij zijn? Want dat is dit apparaat. Elke, dit is echt gewoon... En dan was dit de kleine doos. Nou ben ik benieuwd wat er dan in die grote doos zit. En Tommy is snippertjes aan het maken van de verpakking. Van het cadeaupapier hier. Hier, moet kijken liever. Dat is niet normaal, hè? Ja, volgens mij zijn het allemaal chocolaatjes. Nee, het is wel de vorm van zo'n doos van Quality Street. Oh, okay. Alleen die is een beetje... De grote doos van Quality Street is een klein beetje kleiner. Ja. Maar dat zou aan jou niet verkeerd besteed zijn, hè? Dit. Als dit Quality Street was? Ja. Oh, dat is lekker. Nee, kijk, dit is zo'nzelfde. Al die doos ook zo'n zwarte. Halleluja. Kijk. En dat kring weegt dat. Dit maakte die doos zo zwaar. Zit Tommy nog één. Woehoe, je mag een ronde.
Hoe maken jullie die doos netjes open? Het moet niet al te technisch zijn. Ja. Zo. Dit is echt een mega. Kijk hem maar uit. Zonder dat ik iets stuk maak. Oh, wow. Kijk dan. Tjonge. Met een teller erop. Die zat op die andere ook. En dit draait dan ook weer zo rond. Ja. Oh, hier zitten hier de zwarte pinnetjes. En dan weer heel technisch die klemmen erbij. En vier poten erbij. En reservenaalden erbij. Zwart en wit en ook weer zo'n naainaald, weet je wel, zo'n rolnaald. En een doosje met al die stoppers. Geen idee wat je daar dan weer mee moet. Maar daar zal Miranda dan ook wel een filmpje van hebben. En zo niet, dan vind ik het uit. Maar ik denk dat ze dat wel heeft. Kom. Oké. Het ziet er heel technisch uit. Kijk, zo'n zwart dingetje. Geen idee. Ik zal ze goed in dozen bewaren. Dat zijn er twee. Oh, ik zie het al. Wacht even. Ik stop ze even terug, want ik wil ze niet kwijt. Maar op het doosje zie ik een plaatje. En volgens mij is dat dan hoe je ze gaat gebruiken. Zo, ze zitten er weer in. Die stopper, die schijn je dus hier op zo'n rood dingetje te kunnen zetten. En dan kun je niet verder draaien, denk ik. Voor als je plat haakt, dat je heen en weer gaat. Plat breidt. Heen en weer gaat. En dat je niet in een cirkel door kan draaien. Maar er zit ook weer gelukkig zo'n handig hoekje bij. Ongelooflijk. Echt waar, dit is... Echt, ik ga de blauwe wagen voor je bellen hoor, Elke. Ik weet niet of dat jij die uitdrukking kent of dat het echt iets is van Nederland of wat dan ook. Maar als je de blauwe wagen belt, dan komt er dus een busje zo bij jou langs. En daar zitten dan een paar hele aardige meneren in. Die hebben dan wel een wit jasje aan en ze hebben voor jou een speciaal jasje. Zo'n jasje die je dan aankrijgt en dan kun je zo heerlijk jezelf knuffelen. En dan mag je mee in het busje en dan ga je naar een vakantieoord. En daar krijg je dan 3 of 4 keer per dag krijg je een klein bekertje met een pilletje erin en een bekertje met water. En dan mag je dat nemen. Ik vond deze al grandioos. Daarvoor. Voorzichtig. Deze. Kijken, die is super gaaf. Maar deze is verdorie 2 keer zo groot. Dag Wiebe. Wiebe heeft gezien wat ik gekregen heb en hij denkt van, technisch zal ik wel weer moeten doen. Nee hoor, ik ga zelf breien. Ik moet dit kunnen. Dit is dus zo'n rolgeleider. Daar zie ik Miranda ook regelmatig zo mee. Dan kun je dan je draadje door doen. Nou, ik ben benieuwd. Oh, en de naalden staan genummerd, zie ik. Dit zijn er 22. Op die kleine zitten 22 van die naalden. Dus 22 steken. En deze grote. Die zijn ook genummerd, neem ik aan. Even kijken, dit zijn er 46. Dan krijg je wel een heel stuk van. Dit is gewoon zo. Ik zat te passen of dat je een muts mee kon maken, maar ja, dat kan. Ja, ik weet niet hoor. Dit is gewoon echt belachelijk.
Ja, nou is het net of dat ik niet dankbaar ben als ik dat zeg, hè, van dit is gewoon echt belachelijk. Maar ik ben gewoon echt helemaal sprakeloos. Dit zijn ongelooflijke cadeaus. Echt, dit is zo. Want omdat ik dus zei van, oh, daar ga ik voor sparen, weet je wel. Toen ben ik gaan kijken wat ze kosten. En ja, dat is niet misselijk. Dat is echt niet misselijk. Oh, dit is niet veilig met Tom. En beter hier allebei inzetten, zo. Voorzichtig. Echt hoor, dit. Nou, en al die spullen die er dan bij horen, zo, weet je wel. Deze. Dan kan Tommy mag het cadeaupapier houden. Tommy is zelf een cadeautje. Nee? Nee. Hé, hey, jij bent ook een cadeautje. Oh man, je weet niet half hoe ik me nu voel. Dit is gewoon ongelooflijk. Ja, echt. Ik ben al dagen eigenlijk continu bezig met de ikigai. Om die af te krijgen. Dat is dan die crochet-along, weet je wel? De ikigai. Dat is eigenlijk de reden. De betekenis van ikigai is eigenlijk de reden waarom jij uit bed komt. Je innerlijke motivatie om gelukkig te zijn. Dat is de ikigai, dat betekent dat. En ja, dat wordt dus een ronde deken. Met ik vind persoonlijk hele mooie kleuren. Ik heb één versie, die film ik met allemaal lentekleuren. Met de Elisa van Scheepjes. En ik heb er één vrijwel af. En dat zijn voor mij herfstkleuren allemaal. En die is bijna af. En die is met de colorcrafter van Scheepjes. Dus daar ben ik ontzettend druk mee bezig. En ook continu in mijn hoofd mee bezig. Ik hoef niks meer te ontwerpen, want het ontwerp heb ik al helemaal klaar gehaakt. Dus eigenlijk ben ik hem nu voor de derde keer al aan het haken. Maar hij is zo leuk. Ja, sorry dat ik het zeg, het is mijn eigen ontwerp, maar ik vind hem zo leuk geworden. Er zitten gewoon hele boeiende stukken in. En er zitten stukken in dat je even lekker gewoon gedachteloos door kan haken. Een beetje, want je moet wel opletten wat je doet natuurlijk, weet je wel. Maar ja, en dan heb ik nu deze. En dan ga ik kijken, van kun je met dit dunne garen ook op zo'n breimolen? Want dat weet ik dus ook allemaal nog niet, hè. Daar had ik nog helemaal niet naar gekeken, want ik dacht, ja, ik ga sparen, weet je wel. En dan eind van het jaar, dan heb ik genoeg geld apart gelegd om zoiets luxueus te kopen. Tot nu toe had ik gespaard. En daar heb ik dus onder andere dat aquarium van gekocht. Maar dat is nu dus op, dus ik moest opnieuw beginnen. Dit zullen jullie wel kennen, denk ik. Dit is wel heel mooi. Ik ga hier niet mee proberen om die breimolens te leren kennen. Want daar vind ik dit veel te mooi voor. De Marco. Vind ik veel te mooi. Maar ik heb nog een heleboel restjes en zo van alles en nog wat. Dik en dun en acryl en katoen. En ik ga kijken of dat allemaal kan. Super, super dankjewel. Aan Desiree van sieraden en zo, weet je wel. Voor dit. Zo leuk verjaardagscadeau. Echt. Echt superleuk. Nou ja, en dan kaartje van Elke. Die hou ik even in dit tasje, want dan je kent Tommy niet, maar je weet misschien met een kitten, een klein spul, dat alles is speelgoed. Zelfs groot spul. Ja. Oh, hij vindt het zo leuk. Maar hij hing trouwens van de week bijna in mijn aquarium. Ik ging eten geven aan de vissen en ik had de deksel open gedaan, want normaal vlokjes heb je zo'n klein klepje, weet je wel, dat kun je erin doen. Maar ik gaf ze wat anders, dus ik deed de deksel open. Tommy vond dat zo leuk. Hij kwam er aangerend en hij sprong en hij hing zo aan de rand. Gelukkig, want anders had hij erin gelegen. Heerlijk, zo. Echt, hij is fantastisch.
Ja, en elke zoen, ik weet gewoon niet hoe ik jou kan bedanken. Ik weet het niet, ik ben helemaal wappie. Ja, helemaal wappie. Nee, net als Tommy. Tommy is af en toe ook helemaal wappie. Dit is mijn duim. Vind je dat lekker? Nee. Nee, hè? Is niet lekker. Maar van een klein kittinkje die dus hier gewoon makkelijk op mijn schouder paste, is hij dus heel erg gegroeid, hè? En ondeugend. Maar die drie anderen zijn nog steeds de baas over hem, hoor. Dat echt... Hé, toe eens. Pak een stuk papier om op te knauwen. Toch niet op mijn vingers. Ik heb je net brokjes gegeven. Dus dat kan het ook niet wezen. Je hebt geen honger. Hij is leuk. Echt waar. Ik zeg dag. En nou weet ik niet of dat ik met de Ikigai bezig ga, verder ga. Of dat ik mijn breinmolen ga uitproberen. Eén van de twee. Of alle twee. Ik weet nog niet. Jullie zien het wel verschijnen. Echt. Ja. Ik weet het niet. Een kort vlogje, eigenlijk. Tommy gezien, over de Ikigai verteld. Enorme cadeaus uitgepakt. En ja, daar hou ik het even bij. Voor deze keer. Andere keer weer wat langer en wat meer en zo. Maar nu heb ik het druk. Doeg.